4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Wist je dat in België jaarlijks 10.000 mensen een hartinfarct krijgen? Het is logisch dat een snelle hulpverlening een redding kan betekenen voor de slachtoffers. Hoe eerder de mensen beginnen te reanimeren voordat ambulanciers daar zijn, hoe meer overlevingskansen het slachtoffer heeft uiteraard. In Meeuwen-Gruitrode hebben ze die boodschap begrepen. Dankzij de hulp van 1000 vrijwilligers die in 2012 een handje toestaken tijdens het Oud-Limburg Schuttersfeest, is er nu geld om in elk kerkdorp een defibrillator te plaatsen. Maakt zich gereed een schok toe te dienen. Natuurlijk met die defibrillator alleen ben je niks. Mensen moeten ook leren reanimeren. En we zouden eigenlijk willen dat er in Meeuwen-Gruitrode zoveel mogelijk mensen leren reanimeren. Hoe dat ze een medemens in nood kunnen helpen. Het enige waar dat je nog op kan letten is dat je tussen de beademingen goed omhoog komt, goed naar de borstkast kijkt. Wij denken dat we hier als gemeente zeker en vast een voorbeeldfunctie hebben. En daarom hebben wij met het Schepencollege en het managementteam van de gemeente al besloten om alvast een cursus komen te volgen, reanimatie en hoe werkt met zo'n hartdefibrillator. En gelukkig is zo'n toestel bedienen niet moeilijk. Het toestel, een defibrillator, die zegt zelf wat je moet doen. Iedere weg, iedere weg. Iedereen afstand houden. Druk op de knipperende knop. En dat je er geen gras mag over laten groeien, hebben de heren en dames van het gemeentebestuur tijdens de cursus mogen ondervinden. Wel, er kwam ineens iemand binnen die dan inderdaad speelde dat hij een hartinfarct kreeg. Je ziet dat dan toch iedereen heel even aarzelt en dat het de koelbloedigste is. In dit geval onze scheep van cultuur die onmiddellijk reageert. Help, help. Of je nu koelbloedig bent of niet, ieder mens heeft baat bij deze goede raad. Ik zou zeker en vast alle Meeuwen-Gruitrodenaren oproepen om ook deze cursus komen te volgen. En ik denk als je dat bijvoorbeeld doet met je vereniging of met je buurt, dat dat achteraf ook nog een gezellige avond kan worden. Het is een enorme winst natuurlijk qua hulpverlening in onze gemeente.